De vogelpits had de eerste winterslachtoffers opvangen. De vogels werden weer oplapen omdat ze weer vrijlitten worden kennen. Dit is een liepke en die is van de morgen vroeg toch een man in het veld. En die is helemaal verzwakt. Dat had een beetje met winter waren. Liepen die hebben normaal hun eten uit de groenwei, wierpjes en insecten en dat soort dingen. En als de groen bevriezen is, dan wordt dat een beetje moeilijker. Hij is heel mager. Toevallig staat er nog jeugd op een pootjes. Ik vertelde die krek nog, als ze op een knibbel zitten, dat is al een teken dat ze heel erg zwak zijn. En deze die zit ook de hele tijd op de knibbels. Zijn bonken voor op het borstje is het heel duidelijk vielen. Dat jet mooi roem te wijzen. En hij is gewoon sterk vermeren. Hij had echt honger. Daarnaast is er ook een zwaan die het vastrekken is in het ijs en nog hersteld van een brutsenpoort. Mocht je nooit vermoeden hebben dat er een vogel in neet is, dan zijn er dit de dingen dat je om denken moet. Als ze bijvoorbeeld een beetje bal zitten of een heel iets beetje bewegen. Hè. Het zijn normaal vrij actieve beesten, maar als het maar een beetje stil zit, net zo volle dood, een beetje sloege hoek komt, dat ben vaak wel signalen dat het net echt heel goed met het beestje gaat. Of dat ze net mooi recht op een poortje staat, of het achter roerzakken zitten, dat is echt een signaal. Ja, op plakken zitten werd ze eigenlijk net jaren. Dan leer bij die in de tuin zitten gaat, wat normaal nooit gebeurt, en wist ik al van, hier klopt waarschijnlijk iets net. En wat kan mensen dan het beste doen? Als ze krijgen kunnen, kunnen ze altijd hierheen. En dan kunnen ze lekker binnen, krijgen ze dezezelfde. Dan krijgen ze eten, krijgen ze een tafeltje, dekje. En dan gaan ze hier lekker vetmesten en met taai waren weer naar boeten.